Volgende onderwerp. Volgende onderwerp, daar komt ie. Ja. Daar is die. Ja, we hadden eigenlijk afgesproken dat we hier een confetti-kanon zouden neerzetten, want dit gaat om dingen die we eigenlijk sinds 1860 al willen. En nu gaat het ook daadwerkelijk gebeuren, toch? Ja. Ja. Hans kijkt een beetje benauwd, maar je mag ook wel een beetje blij kijken, volgens mij. Want er gaat eindelijk wat gebeuren met die Heideweg, vertel. Ja, nou ja, goed, want ik weet van de Heideweg, dat is al dat is lang onderwerp van gesprek in het dorp, zeg maar. Maar er is nooit duidelijkheid geweest van wanneer gebeurt het nou een keer. Ja, dan zult u zeggen, ja meneer Jong, u zegt het nou wel, maar wie vertelt ons dat het ook echt gebeurt? Ja, het gaat echt gebeuren. Het staat op de begroting van de gemeente de Heideweg. En dan heb ik het over het stuk tussen de Willem-Thomaslaan en het spoor. En wat gaat er precies gebeuren? Nou, wat er gaat gebeuren is, dat laat ik hier zien. We moeten in ieder geval iets doen aan de afwatering. Een jaar geleden, dit is wel grappig, want ik kwam in het filmpje van het interview van met Ab Dekker, kwam dat even langs. Ik denk, nou dat vind ik zo leuk, maak ik even een screenshot van. Maar dat geeft aan van dat het water daar gewoon niet weg kan. Als het heel erg hard regent of, nou ja. Dus wat we gaan doen is een riool erbij leggen, specifiek voor het regenwater. Maar wat we ook gaan doen, dat heet dan met een mooi woord afkoppelen, regenwater. Dat betekent maar dat je dakwater en je vaart, als je even een putje in je tuintje hebt, dat het ook naar het riool toe gaat. Dus dat het niet de straat op gaat of niet weg kan met het bovenste plaatje tot gevolg. En wat natuurlijk heel belangrijk is, dat weten we allemaal, die bestrating ligt er heel slecht bij. Dat gaan we sowieso verbeteren. Maar er is ook een wens om te kijken van, ja, kunnen we überhaupt nog iets met die Heideweg? Moeten we daar iets mee doen? Nou, daar willen we ook graag met jullie als dorp over nadenken. We hebben wel een aantal aandachtspunten. Het wegprofiel is vrij smal. Zeker het gedeelte waar verderop richting het spoor. Ook in de huidige situatie is een onderdeel van de fietsroute. Die buigen dan af naar de Veenweg. En ja, waar je ook moet denken van wat voor uitstraling moet het hebben. De Heideweg is natuurlijk al voor een deel nieuw ingericht. Dat loopt aan de Willem-Thomaslaan. En ja, je kan natuurlijk wel nadenken over een heel ander profiel. Maar dat is wel iets wat je met elkaar moet bedenken. En daar ook overeenstemming moet zien te bereiken. Maar goed. Wat wij graag willen is samen met jullie zeg maar nadenken over welke wensen zijn er, dus dat horen we ook graag, welke ideeën zijn er. Er zijn natuurlijk ook een aantal beperkingen, ik heb ze net even genoemd, maar het zou leuk zijn als we samen met jullie tot een idee komen om eventueel dit stuk Heideweg anders in te richten of het zo te laten, maar dan misschien met een aantal beperkte maatregelen. Ja, dan steek je het spoor over, dan kom je op de Van Kuylstraat, wat wordt daarmee gedaan? Nou ja, dit is de situatie bij de Van Kuylstraat. Sorry. Ja, nee, kijk. Ja, in principe blijft dat zo. Ja, kijk, je zit gehouden hier aan de spoorwegovergang. Dus je kan het voetpad hier niet breder maken, het rijden smaller, want het is allemaal geënt op de spoorwegovergang. Ik geef aan, dat is wel even zo'n beperking die je hebt, dus daar wil je heel goed naar moeten kijken. Als ik even terug ga, nou hier heb je het beroemde kerkpad. Dat eigenlijk is dat ook een deel van de fietsroute. He, want als je van de Van Kuylstraat afkomt en je komt van de Altenaarlaan af, de Zuiderlaan, pak je het spoorwegovergang, ja, dan kruip je langs het kerkpad, ga je niet eerst terug naar de Veenweg. Dus ja, dat is ook even een element wat de revue passeert. Ja, hier heb je dan de kruising Veenweg en je ziet hier ook dat ja, het profiel is vrij smal. Je hebt al vrij smalle trottoirs en dan heb je nog een stukje rijbaan. En er zit ook nog een stuk parkeerverbod. Dus ja, het vraagt wel wat creativiteit om te kijken van wat kunnen we daarmee met z'n allen. Maar goed, ik nodig jullie van harte uit om daar gezamenlijk naar te kijken. Ja, maar ik probeer je uit te lokken of er dan, hè, als je bochtje omgaat, er iets met die Van Kuylstraat gaat gebeuren. Is dat al duidelijk? Nou, hier heb je dan, hè, de Van Kuylstraat. Ook daar zijn mensen, heb ik begrepen, om te kijken van welke knelpunten liggen er. Als er knelpunten zijn, welke mensen liggen er. Om dat in ieder geval in kaart te brengen. We moeten wel wat aan verwachtingmanagement doen. De gemeente heeft op dit moment geen budget. Maar we hebben wel met de belangenvereniging afgesproken. Nou, laat het geen belegsel zijn om wel met elkaar te kijken van, nou, wat zijn de ideeën? Wat zouden we hier kunnen? En ja, dat betekent dat er ergens geld vandaag getoverd moet worden. Maar goed, dat is dan een andere uitdaging. Maar goed, het gaat dan met name om dit stuk Van Kuylstraat. Dit is wel de Holleweg, hè? Ik moet even goed zeggen. Ja, hè, want ik had bij Ussel net met de Domstraat, had ik begrepen. Vanaf hier is het al opnieuw ingericht. Ik weet dat hier al een aantal kruispunten zijn aangepakt en dat soort dingen.
Maar goed, we horen graag wat mensen ideeën zijn en dan brengen we dat met elkaar in kaart. En ja, het is handig om dat zeg maar in één keer te doen met elkaar, de Heideweg en de Vertaalstraat, om dat met elkaar te bestuderen. Ja, dus even samenvattend, op die Heideweg, in die Heideweg moet er een andere riolering, afwatering komen. En daarna moet het dus opnieuw bestraat worden, wat zijn de ideeën erover? En kan de Vertaalstraat dan daarna meegenomen worden? Ja, ik zit nu 7 jaar in het vak. En van die 7 jaar heb ik Ab 5 jaar voorbij zien komen als inspreker om dit thema bij mij tussen de oren te schieten. Dus dat is nu gelukt. En we hebben het naar voren kunnen halen om die riolering eerder aan te pakken. Ja, en dan kun je gelijk de bovenkant meenemen. En dit is zo'n ontwerpopgave wat mij betreft. Wij sluiten dit niet af, want we zijn hier nog. De belangenvereniging is hier nog. Mensen van de voetbal zijn hier. Matthij die net iets over het plein vertelde. Siep is hier nog als projectman. De wethouder zelf ook. Klamp ze aan. Pak dat eerste drankje op kosten van ons en geniet daarvan. Maar vertel ook vooral wat je wil vertellen. Er is een e-mailadres. Ja.